Stone 8. Finding out how things work. Uitzoeken hoe dingen werken. I wanted to find out how card tricks work. Ik wilde uitzoeken hoe kaartentrucs werken. We wanted to learn how clothes and personality are linked. Wij wilden leren hoe kleding en persoonlijkheid met elkaar worden verbonden. I wanted to find out why optical illusions fool our brain. Ik wilde ontdekken waarom optische illusies onze hersenen voor de gek houden. I questioned 10 participants about the tricks they saw. Ik ondervroeg 10 deelnemers over de trucjes die ze hebben gezien. We have already asked a number of pupils about the way they dress. We hebben al een aantal leerlingen gevraagd over de manier waarop zij zich kleden. We will interview some classmates about their character. We zullen een aantal klasgenoten over hun karakter interviewen. If you watch people closely, you can learn a lot about their habits. Als je mensen aandachtig observeert, kun je veel leren over hun gewoonten. If you look at how people dress, you can tell a bit about their personality. Als je kijkt naar hoe mensen zich kleden, kun je een beetje over hun persoonlijkheid vertellen. He instructed me to remember the number carefully. Hij gaf me de opdracht het getal zorgvuldig te onthouden. He instructed me to pay close attention to his body language. Hij instrueerde mij om heel goed op zijn lichaamstaal te letten. Troy told me to write down my observations. Troy vertelde mij mijn observaties op te schrijven. Troy told me to concentrate on the movement of his hands. Troy vertelde mij me te concentreren op de beweging van zijn handen. Our test shows why dressing smartly is so important. Onze test laat zien waarom goed gekleed zijn zo belangrijk is. Our test shows that clothes say a great deal about who we are. Ons onderzoek laat zien dat kleding veel zegt over wie we zijn. The outcome demonstrates it is quite easy to trick the mind. Het resultaat laat zien dat het tamelijk makkelijk is het brein voor de gek te houden.